Ik wil niet vervelend doen, maar ik wil toch nog even met u terug naar de staatsschuld. Ik heb pas een rapport gelezen van het IMF. Daar staan ongetwijfeld ook positieve punten in over het beleid, maar ook zorgen over de staatsschuld. Trekt u zich iets aan van de kritiek? Is die terecht? Wat gaat u ermee doen? Ik denk dat het niet zozeer een kritiek is, maar een constatering. En een van de onderwerpen die daar een enorm effect op heeft gehad, is de sluiting van de olieraffinaderij. Valero vertegenwoordigt toch 15% van de inkomen van het land Aruba. En wanneer dat wegvalt, we hebben wel gekozen om dat niet te dramatiseren, omdat wij toch heel erg overtuigd zijn dat de economie veel te maken heeft met vertrouwen en een perspectief houden en een stip op de horizon. En we hebben een duidelijke keuze gemaakt, heb ik ook gemaakt als premier en daar sta ik helemaal voor, om de realiteit van de sluiting te aanvaarden. En heel hard te werken aan alternatieven of we het konden openen, maar daarnaast aan alternatieven indien die niet open gaat, hoe we de economie verder optrekken. En daar verder niet ons neerleggen op een manier dat een dopper zou creëren op de stemming op Aruba en de economische perspectieven voor Aruba die buiten de raffinaderij heel positief zijn. Omdat toerisme groeide, investeringen groeiden. En het zou heel jammer zijn als wij vanwege de sluiting van de raffinaderij ons in een pessimistische sfeer zouden hebben laten brengen. Dus we hebben duidelijk gekozen voor een richting waar we toch met volle vaart en met optimisme door zijn gegaan. Maar de werkelijkheid is toch ook even dat 50% wegvallen van je economie heeft een impact op je inkomen. En dat heeft natuurlijk ook weer zijn weerslag in de totale staatsschuld. Zoals ik dat ook net uitlegde, die hebben wij in ieder geval minder snel laten toenemen door de verlaging van de begrotingstekorten. Maar we hebben in ieder geval wel een verhoogde staatsschuld vanwege die begrotingstekorten die opgeteld zijn op de staatsschuld, zoals dat ook in het verleden is gebeurd. Wat heel belangrijk is in de evaluatie en reflectie over een staatsschuld is over de betaalbaarheid van de staatsschuld. Dus niet alleen van de hoogte van de staatsschuld, maar in hoe is het land in het vermogen om een staatsschuld te betalen en terug te betalen. En als je dan even Aruba vergelijkt met veel andere landen, want in de laatste 4-5 jaren is de staatsschuld in alle landen toegenomen door de wereldeconomische crisis. In Nederland is het nu 73%, op Aruba is het rond 63%. Nog 10 punten onder Nederland, maar we hebben een kleinere economie, dus wij moeten eigenlijk een lagere staatsschuld hebben. Wat belangrijk is, naast de percentage, die natuurlijk ook iets aangeeft, maar wat belangrijker zelf is dan de percentage is de betaalbaarheid en de terugbetalingsvermogen van het land. En als je dat analyseert in vergelijking met andere landen, Aruba naast andere landen zet, dan zie je dat wij in de 4 jaar dat wij een sociaal-economisch traject hebben gekozen, wij Aruba in een veel betere en gezondere positie hebben gezet om de terugbetalingsvermogen van Aruba veel sterker te maken dan vele andere landen. Het feit dat de economie van Aruba groeit 3-4% in de komende jaren. Het feit dat er zoveel projecten op stapel zijn vanwege de inzet van de laatste jaren die nog moeten beginnen. Vandaag wordt de verhuizing van de containerhaven getekend. Deze dagen worden de laatste besluiten genomen over een nieuwe ziekenhuis voor Aruba. Er wordt een enorme injectie in de economie van Aruba. De vierbaansweg wordt ook deze dagen afgerond in de zin van de overeenkomsten en de afspraken daarover. De ringweg om Oranjestad heen. En als je al deze projecten neemt en ook al de vernieuwingen die al hebben plaatsgevonden, de verbetering van het toerisme en de partnership die Aruba gedurende de laatste 4 jaar heeft gesloten, de relatie met het Koninkrijk, het begin van de 3e economische pijler in samenwerking met het Koninkrijk, waar we heel duidelijk gaan werken aan ondernemingen die in Nederland gevestigd zijn, naar Aruba komen, om gebruik te maken van de nabijheid en onze strategische ligging en Arubaanse deskundigen in de bepaalde sectoren waarvoor wij
gekozen hebben om de markten in Zuid-Amerika aan te boren. En de kennis van de lokale en young professionals van Aruba in die ondernemingen en die nieuwe werkgelegenheid dat creëert en ook de economische impuls, dan zie je dat wat wij gedurende de laatste 4 jaar hebben gedaan, Aruba in een veel betere positie zet om te kunnen voldoen aan zijn verplichtingen, om de begrotingstekorten zo snel te laten afnemen, dat wij voor het eerst in al dit gepraat over staatsschuld, dit is de eerste keer in 25 jaar geschiedenis van Aruba, dat wij een stip op de horizon zien op het moment dat wij een balanced budget gaan halen. En pas als je een balanced budget hebt, kan je echt praten over terugbetalen van staatsschuld. Want in alle 27 jaar van de staatsaparte hebben wij nooit staatsschuld terugbetaald. We hebben altijd geherfinancierd. Dus elk jaar weer herfinancieren we verplichtingen van jaren daarvoor. En we lenen voor nieuwe begrotingstekorten. We hebben nu het perspectief op een begrotingstekort van 3% in 1-2 jaar. En daarna op een balanced budget 2 jaren daarna. Al of niet met de medewerking van Nederland in de herfinanciering van onze schuld, hebben wij al perspectief op die balanced budget. En we gaan het ook verankeren in de staatsregeling van Aruba. Dus binnen de staatsregeling van Aruba, zoals men dat ook in Duitsland en een paar andere landen heeft gedaan, komt er een bepaling dat iedere begroting moet voldoen aan de balanced budget rule. En dat is dat het begrotingstekort in bepaalde jaren niet hoger mag zijn dan 3%. En wanneer we de balanced budget halen, niet meer tekorten mag hebben en altijd een balanced budget moet zijn. En een overheid kan alleen maar daarvan afwijken als het een gekwalificeerde meerderheid, een heel grote meerderheid heeft in het parlement. Dus het zal niet snel gebeuren dat de overheid een begroting zal indienen die niet voldoet aan de balanced budget rule, omdat die dan niet goedgekeurd wordt door het parlement. Alleen als er een bijzondere omstandigheid is dat zelfs een oppositie zal meestemmen met een regeringsfractie om een begroting goed te keuren die een tekort heeft die niet binnen de benchmark zijn van de balanced budget rule. Dus we verankeren ook die balanced budget rule in onze staatsregeling. En daarnaast hebben wij juist vanwege de economie die wij hebben weten op te zetten de laatste jaren, vanwege het feit dat wij al die landmijnen hebben weggehaald uit de begroting van Aruba, de AZW-probleem, de AOW-probleem waar we verder ook aan zullen blijven werken, ook de ambtenarenpensioenprobleem. Dus verschillende landmijnen die er waren voor de begroting van Aruba, die hebben we al geneutraliseerd in het begin van onze regeerperiode. Dus wij zitten eigenlijk, ondanks de staatsschuld, en laat me het nog eens benadrukken vanwege de politieke discussie van deze dagen, die bestond al en die was al heel hoog. En die is vanwege de economische crisis in de wereld natuurlijk toegenomen. Maar tezelfde tijd is er iets heel bijzonders gebeurd op Aruba. En dat is dat we de economische vermogen van Aruba om te voldoen aan haar verplichtingen zoveel sterker hebben gemaakt. Dat als je het eigenlijk in het totale beeld zet, dan zou je moeten zeggen dat sociaal-economisch en op het gebied van openbare financiën Aruba nu veel gezonder voorstaat dan we 4-5 jaar geleden stonden. En dat is de realiteit van het beleid dat is ingezet, de afspraken die zijn gemaakt met sociale partners. En daarom zijn wij heel tevreden, maar ook hebben wij het zelfvertrouwen dat wij dat heel goed kunnen aanpakken. En met de basis die gelegd is, hebben wij geen twijfel dat wij op heel korte termijn niet alleen maar deze economische successen zullen zien en verder uitgewerkt zullen zien met al de effecten van welzijn van de burgers die wij erbij hebben betrokken in de totale visie. Maar je zal ook zien dat op het gebied van openbare financiën, juist door de gekozen weg, een enorme vooruitgang geboekt zal worden in de komende jaren. Maar als ik het goed begrijp, u streeft er dus wel naar een begrotingsevenwicht of sterker nog naar een begrotingsoverschot en dan de staatsschuld af te gaan lossen. Ja, het duurzame traject die we hebben ingezet is uiteraard heel belangrijk voor de sociaal-economische visie die we hebben en waar wij Aruba zien gaan. Maar natuurlijk moet de openbare financiën ook parallel lopen met die verbetering en die duurzaamheid. En binnen de trajecten die we hebben vastgesteld om Aruba sociaal-economisch te versterken,
hebben wij ook rekening gehouden met de positieve effecten van die sociaal-economische vooruitgang in onze begroting. En dat brengt ons naar de balanced budget. En met de balanced budget kom je in de positie om, juist vanwege overschotten, ook om niet alleen maar te blijven financieren wat we 27 jaar hebben gedaan, maar voor het eerst in de geschiedenis van Aruba hebben wij perspectief op het moment dat wij gaan beginnen om de staatsschuld te verlagen. Verlagen zowel proportioneel, omdat de economie toeneemt, dan neemt automatisch bij een statisch blijvende staatsschuld de percentage af. De economie wordt groter en daardoor neemt die percentage automatisch ook af. Maar ook door daadwerkelijk effectief de staatsschuld nominaal te verlagen vanwege die balanced budget en die balanced budget visie die we hebben en die balanced budget rule die we ten grondslag zetten van deze ambitie. Want ambitie is mooi en daar naartoe werken is uiteraard een sterke commitment. Maar als je die ook kan versterken door die constitutioneel te verankeren, dan heb je een heel sterke positie. En dat is wat wij nu aan het ontwikkelen zijn in weer overleg met sociale partners. Het concept van een balanced budget rule is aanvaard door sociale partners, is uitgewerkt door deskundigen en is nu in de maak om wetgeving te worden, om opgenomen te worden in de constitutie van Aruba. Het staat mij toe om toewerken naar het einde van het gesprek wat andere onderwerpen nog aan te roeren. Kort na uw aantreden verscheen er een rapport van het Wetenschappelijk Onderzoeks- en Documentatiecentrum, waarin misstanden werden onthuld die onder de vorige regering hadden plaatsgevonden. Kunt u de kiezer garanderen dat er een einde zal komen aan die praktijken? Ik denk dat de laatste 4 jaar een heel belangrijk bewijs is geweest van dat dit soort misstanden een belangrijke deel waren van hoe wij het anders wilden aanpakken. Ik ben altijd bijzonder streng en ook heel trots dat je in de 4 jaren van het kabinet Mike Eeman niet één man kan aanwijzen die hier in de overheid is benoemd, nog als ambtenaar, nog als arbeidscontactant, dat je geen één man kan aanwijzen die een of ander huurcontract of een of ander toeleveringsbedrijf heeft die profijt heeft getrokken van het feit dat hier een premier zit met de achternaam Eeman. Alhoewel onze familie heel klein is, zou heel makkelijk zijn geweest om binnen zo'n kleine gemeenschap die situatie te hebben gekregen. Maar ik heb heel conscientieus gezorgd dat dat niet gebeurt, omdat er een grote breuk was met vertrouwen in de politiek en overheid en integriteit van bestuurders op Aruba. Juist omdat in de tijd van mijn voorgangers de overheid liep plat met familieleden van bestuurders, premier, contracten voor miljoenen, huurcontracten, etc. Dat heeft zo enorm erosie veroorzaakt aan het vertrouwen van de burgers in bestuurders, in de integriteit van bestuurders. De hele democratie van Aruba is echt te wankelen gekomen vanwege die grote breuk van vertrouwen tussen burgers en overheid. En we hebben echt heel hard gewerkt en ik heb ook gezorgd, want ik ben me heel erg bewust van de rol die de premier heeft als voorbeeldzetter en als ook de hoeder van deze integriteitsbenchmarks en normen en waarden, om te zorgen dat de premier de eerste is die vlekkeloos en op alle mogelijke manier bewijst dat integriteit, daar kan je niet mee spelen en ook de eerlijkheid binnen overheid en zorgen dat men niet eens de schijn wekt dat mensen met voorkeur werken en familieleden worden voorgetrokken. Dat heeft in de periode van mijn voorgangers veel schade toegebracht aan het vertrouwen in de politiek. Het is ook niet voor niets dat ik heel hard heb getrokken aan de versoberingswet voor politieke gezagdragers. Dat is ook een zware beslissing geweest die heel lang op zich heeft laten wachten. Er waren rapporten over dat de pensioenen van de ambtenaren, van de politieke gezagdragers verzoberd moest worden. Dat bepaalde toeslagen en overbruggingsgelden die parlementsleden kregen als ze ministers werden, dat die eigenlijk overdadig waren en te luxe waren geregeld. Men heeft daar heel lang over gesproken, men heeft daar nooit iets aan gedaan. En ik denk dat een heel mooi voorbeeld was het heel begin al van de aantreden van ons kabinet was
Volgens mij waren het 5 ministers die waren parlementsleden. En volgens de oude regeling had ieder parlementslid het recht op een overbruggingstoelage. Tussen de 75 en 100.000 gulden naarmate de periode dat zij in het parlement hadden gezeten. En ik heb mijn collega's benaderd. Ik heb gezegd van, wij gaan van een salaris van een parlementariër gaan we naar het salaris van een minister. It doesn't make sense. Het klopt niet dat onze regeling toelaat en zelfs voorschrijft dat wij recht hebben op een overbruggingstoelage alsof wij zonder inkomen komen te staan. We gaan direct van parlementsleden naar een ministerpositie. En in het verleden hebben alle ministers die gekozen waren en daarvoor parlementleden waren, gewoon gebruik gemaakt van deze rechten. En ik zeg van, dit moet onze eerste signaal zijn van hier treedt een ander soort regering op. Eentje die hier is gekomen om land en volk te dienen en niet om zichzelf op enige manier financieel, materieel te verbeteren. En we hebben ieder toen getekend en het geld in overheidskas gelaten. En voor ieder was dat 75 en 100.000 gulden. Dat doen mensen niet snel die niet integriteit en dienen van het volk als het belangrijkste core van hun missie beschouwen. En daaraan gekoppeld hebben wij ook gewerkt aan de invoering van de versoberingswet. We hebben de pensioenen van statenleden die stonden op de leeftijd van 50 opgetrokken naar 60, zoals dat geldt voor alle burgers. We hebben de pensioenen van ministers die stonden op 45 opgetrokken naar 60. En alles wat er verder was aan overdadige compensaties, overbruggingstoelagen, hebben wij allemaal afgeschaft. En dat betekende ook vanwege de keuze die we hebben gemaakt van het moment van het intreden. We hebben niet alleen maar gekozen dat dit zou gaan gelden voor de toekomst, maar we hebben ook besloten dat de jaren die wij al hadden opgebouwd, ik was 8 jaar statenlid en conform de oude regeling, op het moment dat ik 50 zou worden en op het moment dat wij deze regeling in de Staten behandelden, was ik 49. En de jaren daarop, direct 3 maanden daarna, zou ik recht hebben gehad op mijn ministersalaris en pensioen uit het parlement op 50-jarige leeftijd. En we hebben gezegd van, we kiezen niet alleen dat dit wordt afgeschaft naar de toekomst, maar ook reeds opgebouwde rechten uitgesteld met 10 jaar tot 60 jaar. Als je dat doorberekent, betekent dat een inleven van 1 miljoen gulden. Dat heb ik niet alleen gedaan, ik heb andere collega's die in een soortgelijke situatie waren. En we hadden 2 collega's in het parlement die bij een andere partij behoorden, die ook deze keuze hebben gemaakt, want wij hadden 2/3 meerderheid nodig om deze wet door het parlement te krijgen. Want de wet schreef voor dat je niet zomaar kan tornen aan de rechtspositie van parlementsleden, tenzij je 2/3 meerderheid hebt. En die 2 statenleden, in dit geval Marisol Lopez-Tromp en Mervyn White-Ras, hebben met ons meegestemd. En dat zijn de volgende dag ook uit een partij gezet. Maar die hebben gekozen ook voor volk en land eerst en niet je eigen belang. Dus ik denk dat die constateringen in de WODC-rapport over integriteitsonderwerpen, die zijn echt heel stevig aangepakt tijdens ons kabinet. En niet alleen op die gebieden waar heel duidelijk was sprake van voortrekkerij van familieleden, uitgaves die echt heel duidelijk waren bedoeld voor privileges om kennis en vrienden en familieleden te begunstigen. Maar zelfs waar het ons direct raakte, hebben wij toch belangrijke voorbeelden neergezet, opdat mensen weer vertrouwen konden krijgen. Dat degenen die ze kiezen, die zijn hier, ze kunnen fouten maken, ze kunnen misschien een andere filosofie hebben op het leven, op beleid. Maar in ieder geval, men mag niet twijfelen dat ze hier zijn om land en volk te dienen. En we hebben dat toch met die maatregelen die we hebben genomen, met zorg dat wij in ieder geval niet eens de schijn hebben opgewekt van voortrekkerij van familieleden, hebben wij een enorme verandering teweeggebracht. Ook op het gebied van vertrouwen van burgers in de overheid. U heeft het over familieleden. Terwijl uw grootvader, uw vader en uw broer Henny gestreden hebben voor de status aparte, heeft u volgens de oppositie de autonomie van het land verkwanseld aan Nederland door hele vergaande afspraken te maken?
Ja, de oppositie, elke keer als je een samenwerkingsovereenkomst sluit met Nederland die dat niets raakt aan de constitutionele afspraken die we binnen het Koninkrijk hebben. We hebben nooit een protocol getekend of iets gewijzigd dat onze autonomie uitholt of iets wegneemt van de staatsaparte die Aruba heeft. Ik denk juist dat wij onze staatsaparte hebben versterkt doordat je in een betere positie komt om het lot van je land te bepalen. Doordat je je eigen positie hebt verstevigd in relatie met het Koninkrijk, in de economische uitwerking van je plannen en ideeën Aruba steviger, ook de fundamenten van Aruba hebt verstevigd. Daardoor heb je juist materieel heb je veel meer autonomie. Want wat is autonomie uiteindelijk? Het is niet wat je theoretisch in je constitutie hebt. Dat is deels van je autonomie. Dat is je formele autonomie. Maar er zijn landen die formeel volledig onafhankelijk zijn. We kennen heel arme landen in onze contraien die volledig onafhankelijk zijn. Formeel, maar totaal afhankelijk materieel. Omdat zij niet het lot van hun eigen land en volk in handen hebben, omdat zij zo afhankelijk zijn van ondersteuning, zo afhankelijk zijn van anderen om hun te helpen in de zorg voor onderwijs, zorg voor gezondheidszorg. En Aruba heeft juist gezorgd, en vooral in deze laatste jaren, om ons heel stevig neer te zetten, ook in relatie met andere landen, om de economie heel sterk te maken, om product Aruba heel sterk te maken, dat ons juist materieel nog zelfstandiger maakt om onze eigen lot te bepalen. Dus ik betwist de redenering van de oppositie dat wij iets hebben getornd aan de autonomie van Aruba vanwege onze keuze om constructief samen te werken met het Koninkrijk. Integendeel, ik denk dat wij alleen maar meer respect en waardering hebben gekregen van onze partners vanwege de keuzes die we maken en vanwege de constructieve benadering die wij hebben. En als je kijkt naar de economische kansen die we hebben gecreëerd door constructief samen te werken met het Koninkrijk. Het feit dat Nederland nu, en in de troonrede is het voor het eerst ook zo beschreven, dat Nederland kiest nu om in samenwerking met het Caribisch deel van het Koninkrijk te kijken naar waar liggen de economische kansen in een gemeenschappelijke aanpak van een beleid waarbij we beide kijken naar hoe kunnen we elkaar ondersteunen in de sociaal-economische ontwikkeling van onze landen. En daarbij speelt uiteraard ook een rol de strategische ligging van ons eiland en de meerwaarde die Aruba heeft om daarin een belangrijke rol te spelen. En dat hebben wij heel duidelijk neergezet in het Koninkrijk op basis ook van die constructieve benadering die wij hebben binnen het Koninkrijk. En dat wordt alom omarmd, ook binnen het Koninkrijk. We zien dat van de minister-president tot de Tweede Kamervoorzitter, Eerste Kamervoorzitter, leden van de Vaste Kamercommissie Koninkrijkse Relatie. Overal voel je ondersteuning, maar niet alleen in politiek Den Haag, maar ook in het maatschappelijk middenveld van Nederland. De voormalig voorzitter van MKB, Hans Biesheuvel. We hebben net de NCH op Aruba gehad, professor Simons. Die omarmen allemaal deze visie van Aruba om samen met het Koninkrijk te kijken naar hoe we gemeenschappelijke doelstellingen kunnen uitzetten, constructief hieraan kunnen werken, ten bate van een betere welvaart en welzijn voor de burgers van alle delen van het Koninkrijk. En dat komt juist door deze constructieve benadering. En juist daardoor hebben wij onze autonomie versterkt. Dus ik denk dat mijn grootvader, die overigens altijd gepleit heeft voor het afscheiden van Curaçao, maar altijd de inzicht had, al bijna 100 jaar geleden, al in die tijd de inzicht had dat zo'n klein eiland toch voor de nodige zekerheid, voor de verdediging van de territoriale integriteit, voor de internationale betrekkingen goed zou doen om relaties te onderhouden met Nederland. Dat wist mijn grootvader zelfs al 100 jaar geleden. En mijn vader heeft zeker die lijn voortgezet en mijn broer ook. Dus ik denk dat ze allemaal heel trots zullen zijn op het feit dat we niet alleen maar deze lijn van constructieve benadering en relatie in het Koninkrijk hebben weer neergezet. Want tijdens mijn voorgangers was de situatie toch enorm gedeterioreerd. Er was een enorme een spanning tussen Aruba en Nederland.
En we hebben dat juist gewijzigd in samenwerking, harmonie en een gemeenschappelijke zoektocht naar hoe we elkaar kunnen versterken. En de sfeer die er nu is binnen het Koninkrijk is er heel lang niet geweest. En het is eentje van samenwerken, samen een nieuwe toekomst bouwen voor elk deel van het Koninkrijk. En ik ben daar bijzonder trots op. Ik wil het ook nog even over uzelf hebben. Hoe ervaart u het zijn van premier? Is dat een droom die uitgekomen is? Ik heb er nooit zo over gedroomd of nagedacht. Ik ben wel in de politiek geboren, dus je hebt altijd toch die betrokkenheid met de publieke zaak gehad. En ook bijna nooit anders gedacht over je eigen leven invullen op een manier dat het een positief effect kan hebben. Niet alleen voor je eigen ambitie en carrière, maar altijd, je bent in een familie opgegroeid waar de publieke zaak centraal staat. Dus het feit dat je de kans krijgt om de publieke zaak op zo'n manier te dienen vanuit de positie van de minister-president is een hele eer. En het geeft ook enorm voldoening wanneer je kan zien dat inderdaad door een bepaalde aanpak, door een bepaalde toewijding aan het dienen van het land en het volk, je ook effecten kan hebben die zoveel voldoening geven, omdat je de mensen direct in hun levenskwaliteit kan helpen. En ik was vandaag op een school en ik moest wat vragen beantwoorden over verkiezing en over toekomstplannen. En op een gegeven moment stel ik de vraag van hoeveel van jullie schoolkinderen hebben de effecten gekend van de wijkverbetering Juana Morto of Yara of Pushkito. Dan gaan allemaal zoveel handen omhoog en dan zie je ook sprankels in de ogen. En dan vraag ik van straatverlichting en dan gaan 70% van de handen omhoog. En het feit dat er voor de village zo verbeterd is. Dus het zijn toch heel belangrijke beslissingen die je kan nemen. Verander de koers van je land, die je dan ook direct vertaald weer ziet in een betere kwaliteit, een levenskwaliteit voor je burgers. Ik denk dat het heel uniek is dat je een positie hebt waaruit je op zo'n directe manier de levenskwaliteit, zorg van de ouderen, zorg van de bejaarden, zorg van de mensen de minst bedeelden in een gemeenschap, de koers van Aruba binnen het Koninkrijk op zo'n manier kan beïnvloeden dat je toch iets neerzet en achterlaat voor anderen waarop gebouwd kan worden. En dat is een hele eer om zo een positie te hebben. Meneer Eeman, tot slot, hoe belangrijk zijn deze verkiezingen? Deze verkiezingen zijn heel belangrijk omdat er nog veel gedaan moet worden. En veel gedaan moet worden juist door de politieke organisatie die deze regering hebben gedragen. Als je kijkt naar wat de oppositie heeft aan te bieden, dan zie je toch dat 2 redenen waarom wij in 2009 zijn gekozen. En dat je heel duidelijk nog kan contrasteren met onze oppositie, is we hebben ons heel goed voorbereid op het dragen van regeringsverantwoordelijkheid. We hebben dat gedaan met een besef dat we heel goed moet plannen en heel goed moet uitwerken. We hebben veel geïnvesteerd in goed plannen met het wetenschappelijk instituut, uitwerken van ideeën, uitwerken van plannen, doorberekenen van plannen en ideeën. En we hebben ook gedurende de jaren dat wij in de oppositie waren ook duidelijk kunnen constateren dat het constant voortrekken van familie en vrienden niet alleen maar erosie heeft veroorzaakt in het vertrouwen van de burgers in de politiek, maar ook heel veel kwaad heeft gedaan aan de kwaliteit van bestuur en besluitvorming. En als je kijkt naar die 2 factoren, dan is er bij de oppositie nog niks veranderd. Er is heel duidelijk nog geen investering in eigen visie, kwaliteit, opbouw van ideeën en plannen om werkelijk regeringsverantwoordelijkheid te dragen. Daarnaast is het nog heel duidelijk dat er binnen die organisatie helemaal geen moment van reflectie is geweest over van het kan niet zo zijn dat familiebelangen boven het publieke zaak staan. Het is nog heel duidelijk dat dat zo dominant is in die politieke organisatie. En juist bij ons is dat de reden geweest voor succes. Een totale toewijding aan de publieke zaak. Aruba eerst, volk eerst. Het resultaat moet er zijn voor de burgers en voor het land.
En als je kijkt naar de resultaten ook, die hebben ook veel te maken met onze voorbereiding om het werk goed te doen. En vanwege deze groot verschil tussen oppositie en de regeringspartij is het belangrijk dat deze verkiezing weer uitmaakt dat deze lijn van integriteit, deze lijn van goed voorbereid het werk doen, wordt voortgezet en dat de publieke zaak centraal blijft en niet andere belangen. En dat maakt deze verkiezing zo belangrijk. Hartelijk dank voor uw tijd. Dank.